Die stukjes zijn valse. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. En het is gebonden. Hoe kunnen we dat leren? Gebonden te spelen met de rechterhand en staccato kort met de linkerhand. Het principe is een beetje dit. Rechterhand, linkerhand. De vingers spelen samen. Maar de linkerhand gaat weg. De rechterhand blijft. Tak, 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 tak. Dus dit zal gebonden zijn en dit zal staccato zijn. Ik ga het tonen. Ik speel de eerste twee maten. Het is niet de... Ik speel het heel traag nu, voor. Jullie kunnen zien hoe de linkerhand weggaat van de knop en de rechterhand blijft. Dit vraagt een beetje tijd om geleerd te worden, deze techniek. Een ander werkpunt in dit stuk is de balg wisselen. Niet in het hele stuk wisselen wij de balg tussen de maten, maar er zijn verschillende opmaten. Bijvoorbeeld aan het einde van de tweede lijn hebben wij een la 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 met een opmaat van de do. Wat gaan wij daar spelen? Wij komen van een scene waar wij de balg aan het duwen zijn. En nu moeten wij openen op de derde taal. En wij willen de do en de la binden. Dat is een boogje op de partituur. Hoe kunnen wij deze techniek leren? Wij verdelen die twee zinnen in twee. Zo, op deze manier. Pauze. En nu. We herhalen het verschillende keren. De pauze missen we de balg. Nu ga ik de pauze verkorten. Als jullie de opname beluisteren, heb ik enkel het tweede deel herhaald. Op de partituur is er een herhaling ook voor het eerste en voor het derde deel, maar ik vind dat het repetitief wordt. Voor wat betreft de vingersetting, voor wie do 1 heeft, jullie kunnen de vingersetting van de partituur spelen. De vingersetting voor do 1, knopakkoorden, staat boven de melodie genoteerd. Voor wie do 3 speelt, jullie kunnen de si op de eerste rij spelen, beter dan op de vierde rij. En de vingersetting voor de eerste melodie, voor do, si, do, si, daar kunnen jullie ook 4-1, 4-1 gebruiken. En dan si, la, si, la, 1, 4, 1, 4. Maar dan op de vijfde maten begin de maat met de vijfde vinger. Dan hebben jullie voldoende vingers om tot de do te geraken. Dus la, sol, la met 5, 4, 5. En dan sol, mi, do met 4, 3, 2. Voor de tweede pagina, het derde deel, voor de do, do, daar kunnen jullie 2, 5 gebruiken. Dan 4 op de la. 2 op de mi, 1 op de re. En dan opnieuw hetzelfde, 2 op de do.